Frans Bauer, de bekende Brabantse zanger, heeft zichzelf financieel goed weten te vestigen na een reeks van hits en succesvolle televisieprogramma's. Het voormalige woonwagenkamper heeft een aanzienlijk vermogen weten te vergaren. Carrière van Frans Bauer. Frans Bauer heeft een indrukwekkende carrière als Nederlandse zanger opgebouwd. Hij en zijn gezin werden nationaal bekend door hun realityshow De Bauers, waarmee ze in 2004 zelfs de prestigieuze gouden televisiering in de wacht sleepte. De titelsong van de serie, Heb je even voor mij, werd een nummer 1 hit en betekende Frans' eerste solo-single die dubbel platina werd. Het nummer prijkte maar liefst 13 weken bovenaan de top 100. Erkenning en liefdadigheidswerk. In 2004 werd Frans Bauer benoemd tot ridder in de Orde van Oranje-Nassau, mede vanwege zijn uitgebreide liefdadigheidswerk. Hoewel hij succesvol was in verschillende facetten van zijn carrière, verdiende hij het meeste geld met zijn reality-soap en de concerten in Ahoy. De beginjaren. Frans Bauer werd in 1973 geboren in Roosendaal en droomde er altijd al van om zanger te worden. Op slechts 9-jarige leeftijd bracht hij jaarlijks eigenhandig een single uit en ging hij ermee langs de deuren. Zijn doorbraak kwam na zijn optreden bij All You Need Is Love en in 1994 scoorde hij zijn eerste hit met Als sterren aan de hemel staan, gevolgd door talloze andere hits. Het vermogen van Frans Bauer. Frans Bauer heeft met zijn hits en televisiesuccessen aanzienlijk vermogen vergaard. In 2012 schatte het tijdschrift Quote zijn vermogen op 31 miljoen euro. In 2017 herzag Quote deze schatting naar 14 miljoen euro. Bescheidenheid. Frans Bauer staat bekend om zijn bescheidenheid als het gaat om zijn financiële situatie. Hij hecht er weinig waarde aan om publiekelijk te spreken over zijn vermogen. Voor hem draait het niet om geld, maar om wat hij doet, zoals hij aangaf in een interview met het AD. Hij voelt zich vaak ongemakkelijk over dit onderwerp en wenst er niet dieper op in te gaan. Dus, of zijn vermogen daadwerkelijk zo hoog is, blijft vooralsnog een mysterie. Wat wel vaststaat, is dat hij de afgelopen jaren aanzienlijk heeft verdiend.